Het plaatselijk belang van Twieselerheide ziet per 1 april nije bestuursleden. En dat is geen grapje. Als er geen nije mensen zich aanmelden, betekent dat het einde van het plaatselijk belang. Nou, ik denk dat het heel veel impact heeft op een dorp. Want plaatselijk belang is wel, die heeft wel de contact met de gemeente. Maar die heeft ook contact met de andere dorpen in de gemeente. Ja, wij zijn aangesloten bij de federatie, waarin alle gemeenten vertegenwoordigd binnen. Of alle plaatselijke belangen van de dorpen vertegenwoordigd binnen. Dat we diverse onderwerpen bespreken en u sterk voor mij te kennen. Het bestuur is druk dwaande om mensen te vinden. Nou, in eerste instantie hebben wij zelf een machine om te zien van wie kunnen we benaderen. We hebben een aantal mensen willen benaderen. Daarnaast hebben we nog een stukje op Facebook zetten en op uw site, waarin we oproepen om bestuursleden om hun aan te melden. En we hebben zelfs al na het Facebookbericht van vorige week sneuren, hebben we al een aanmelding gekregen voor een secretaris. Dus dat zou heel mooi wezen. En dan zou er in ieder geval nog een penningmeester bij maken. En we hopen natuurlijk nog op een PMR-leden. Het is net zo dat het een heel ingewikkeld is. We kunnen elkaar helpen. Dus hoe meer mensen zeg ik aan jou als bestuurslid, hoe meer wij de taken verdelen kunnen. Mensen die het interesse hebben, kunnen altijd contact opnemen met het bestuur. Dan kunnen we in gesprek gaan. Ze mag altijd een keer even meedraaien in een vergadering van plaatselijk belang. Om eens even te zien wat houdt het in. En eens ik even met u in gesprek gaan van wat houdt de betreffende functie in. Wat moet ik je voor doen? Daarom wil Thea een oproep doen. Mensen jou je op om te treden tot het bestuur van plaatselijk belang. Of in elk geval neem contact met ons op om te vragen wat houdt de functie in en hoe kunnen wij daar een rol in spelen.